TBN Prime Alert van vrijdag 4 juli 2014 uw aandacht voor de headlines. Ping zal corruptie bestrijden. Autobestuurder 36e verkeersdoden. IMEO 4 kent 68,6% direct geslaagden. Lijk man in watervoorraadbak aangetroffen. Expo tot aan de horizon overweldigend succes. Politie onderofficieren door rechter in ongelijk gesteld. Camera houdt eerste solo-expositie. En vrouw bedreigd met jachtgeweer. De Ping, partij van de heer Zhou van Jury Shopping, die heeft hun partijgebouw nu te Latour. En in verband daarmee heeft de heer Zhou vandaag de pers te woord gestaan, waarbij hij in is gegaan op verschillende onderwerpen die hem gesteld werden door de media. Hij is namelijk onder andere ingegaan op de samenwerking met wie Ping zal samenwerken, waarvoor de partij staat en wat Suriname mag verwachten van Ping nu naar de verkiezingen toe en zelf als zij de overwinning halen, mogelijke overwinning halen naar mei 2015. We voeren u naar dat moment. En jij gaat die corruptie oprollen, jij gaat het geval onderzoeken, jij gaat het laten doen. En direct, en niet ik heb opdracht gegeven en we wachten al 7 maanden, is nog niks gebeurd. Come on. Come on, waar praten we over? Dit land heeft een andere leider nodig. Dit land heeft een andere leider nodig. Een eerlijke, oprechte, transparante leider. En mijn bestuur is multi-etnisch. Als u weet wat er allemaal achter me staat, de mensen die achter me staan. Ik heb Indianen, ik heb Bosland Creool. Plaatsen waar zij hadden gedacht, daar gaat Jury Shopping, daar gaat geen enkele partij, daar is Ping gegaan. En Ping heeft laten zien wat de kracht van Ping is. En de mensen willen Ping daar hebben. Ze willen ze niet meer hebben. De ogen van de mensen gaan open, echt waar. De ogen van de mensen zeggen ook allemaal, het is genoeg, het is genoeg. Wat wij zeggen, het is genoeg. En ik ben er zeker van dat jullie het ook zeggen, het is genoeg. Het is tijd voor iets anders. Maar niet zomaar iets anders, iets echts, iets nieuws, iets eerlijks, iets transparants. Zonder een dubbele agenda. Waarvoor zal de partij Ping gaan en waar zal Ping zich sterk maken bij de verkiezingen? Ping gaat zich sterk maken voor anticorruptie. Want de corruptie, dit volk, kijk, men zegt dat dit volk dom is, maar het is niet waar. Ik zeg dat het volk niet dom is, want wat heeft het volk gedaan? Het volk heeft de frontregering om corruptie laten vallen. Om corruptie toch? Dus het volk heeft rechtvaardigheid laten overwinnen. Rechtvaardigheid heeft geprevaleerd bij het volk. Hebben ze afgestraft. En denken het volk deze regering niet gaat afstraffen van die corruptie. En deze regering waar de corruptie het grootste is aller tijden. Ze gaan natuurlijk ook afstraffen. Het volk is niet dom, come on. Luister, ga je één ding zeggen. En ze gaan het doen. Of ze nou NDP of VAP of NPS of wie dan ook, of Perchaya of ABOP. Ze gaan het doen. Ze gaan die mensen laten vallen. Hard laten vallen. En dan ga je zeggen, veel mensen gaan voor Ping stemmen. Waarom? Sommige mensen zeggen, ja maar zijn hart is bij mij. Ik ga je een voorbeeld geven. Er is iemand van de VAP, een VAP gegaan bij een van mijn leden. En die meneer zegt aan de vader van de jongeman, hey, ik heb jouw zoon gezien met meneer Jou op de televisie, met Ping. Wat gebeurt er? Die vader zei, nou ik kan toch niet helpen, het is mijn zoon, hij is toch groot genoeg om te beslissen wat hij wil. Die man zei, oké, maar ik weet het, zijn hart is bij VAP. En die vader vertelde het aan de jongeman en die man zei tegen zijn vader, maar papa, je moest hem zeggen, mijn hart is bij VAP, maar mijn verstand is bij Ping. Ik zeg, goed zo, dat ga ik grijpen. En dat moet gebeuren. Mijn hart is bij NDP, maar mijn verstand is bij Ping. Mijn hart is bij de ABOP, maar mijn verstand is bij Ping. Ga zo maar door. Hoe denkt uw partij gelijke kansen te bieden? Gelijke kansen, meneer, kijk, als je corruptie gaat uitbannen, integriteit, kom naar voren, dan krijg je automatisch die gelijke kansen. Want nu heb je dat niet. Bepaalde mensen worden voorgetrokken. Echt, de mensen worden voorgetrokken. En je moet goed kijken hoor, je moet goed nagaan. De mensen die voorgetrokken worden, die zogenaamd geregeld worden, dat ik bakka. Er zijn groepen, die mensen zijn niet dom. De leiders van deze politieke partij, die corrupte partijen, zijn niet dom. Wat ze doen, een groepje moeten ze goed houden. Een groepje moet alles krijgen. En die groep moet dan buiten gaan vertellen, hé, ze maken een partijboom aan, een partijboom.
Maar hij doet dat niet. Dus die moeten die vechters zijn buiten, dat zijn die pionnen. Om de rest, dat volk dat niet zozeer is geschoold, weet je, dat niet weet wat er gebeurt, niet geschoold, maar niet weet wat er gebeurt, die gaat dan die man geloven, oh ja, die man heeft gelijk, maar we gaan blijven voor deze partij. Maar het gaat ophouden. Daarvoor zijn wij, om de ogen van het volk te openen. Het gaat gebeuren, het is genoeg. Want u heeft zelf gehoord, dat lied is er al. Er is al 1 lied, maar er komt nog eentje, nog mooier. En ik zeg het, ping, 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 dat is dat ding. We gideng shing, no last you sting. Stemt op ping, make you ning, gi alla ting. Er is heel veel scheefgroei tussen mannen en vrouwen die werken in de gemeenschap. Als u praat over gelijke kansen, komt dat ook aan de orde? 100%. Vrouwen komen ook aan bod. Zeker weten, 100%. Daar ben ik mee bezig. En hoe? De nationale motivatie? Oké, die nationale motivatie. Kijk, die nationale motivatie betekent dat wanneer je een integere president hebt, je hebt een eerlijke president. Stel je voor, kan je al voorstellen hoe het zal zijn als je een eerlijke president hebt? Mensen, kunnen jullie dat voorstellen hoe het gaat zijn als er een eerlijke president is? Dat gaat zijn eerlijkheid uitstralen. Het gaat sijpelen naar alle lagen van de bevolking. Vanaf de vicepresident, naar de ministers, naar de assemblee, naar de directeur van de staatsondernemingen, naar het volk. Overal toe, naar de ambtenaren, het gaat sijpelen. Weet je wat je gaat kijken? Kan je dat voorstellen hoe mooi het zal zijn in Suriname? En dat brengt die nationale motivatie. Van hé, wij moeten de handen in elkaar slaan en we gaan deze regering helpen, we gaan de president helpen. Ziet u zelf als die eerlijke president? Ik zie het, ik ben er, ik zie het. 100%. U gelooft niet onder stoelen en banken. We weten allemaal dat u christen bent. Kunnen we dan zeggen dat PING een christelijke partij is? Oh, nee, helemaal niet. Nee, luister. Weet je waar het om gaat? Het gaat om een man met principes of een vrouw met principes. Er moest eens, ik heb gesproken met economen. Ja, een groep economen waren bij elkaar en ik was toevallig daar. Eén van ze zei tegen me, meneer Jou, ik dacht ook bij mezelf van, er moet toch eens een keertje iemand opstaan om te zeggen het is genoeg. Ik zei oké, ik ben het. En wat doen jullie? Jullie zijn technocraten, wat doen jullie? Jullie zitten achter je bureau, jullie geven hier en daar een cheque, hier en daar geven jullie een lezing en daar is en daar is. Maar wat doen jullie achter je bureau? Ik zeg nee, kom uit je tent, kom en steek je nek uit en doe met me mee. En je zult zien waar we Suriname brengen. Maar je had het over de christelijke partij. Ja, de christelijke partij. Ik zeg, het moet zijn een man of vrouw met principes. Toevallig ben ik het. En ik ben toevallig christen en ik ben opgestaan. Het kan ook een hindu met principes zijn. Het kan een moslim met principes zijn. Het kan een Javaan met principes zijn. Het kan een Creool met principes zijn. Doet er niet toe, maar het moet iemand met principes en hoge waarden en norm zijn. Wie ziet u dan in samenwerking zitten? Tot nu toe met geen enkel. Geen enkel. Gaat u landelijk deze verkiezingen? Landelijk, ja, ik zeg het u. Zondag hebben we massameeting Kwamales en Mutu. Daar beginnen we. Omdat ik vind dat de Indianen als eerste bewoner van dit land, als eerste bewoner, die mensen hun foto prijkt op onze wapen. Op ons wapen heb je hun afbeelding. Waarvoor? Is voor niets. Niets. Want zij zijn de meest hoe zeg je dat, meest verwaarloosde groep van Suriname. De meest verwaarloosde groep. Maar kijk niet naar ze. En niet Suri Shopping, meneer Jou gaat naar ze kijken. En Ping gaat naar ze kijken. En daar ga ik ontwikkeling brengen, 100%. Wat ik zeg, doe ik. En wat ik doe, zeg ik. Ik ben transparant, ik heb geen dubbele agenda. De grotere partijen is begonnen met de kerninstallaties in de verschillende districten. We hebben nog niets gehoord van PING. Zijn jullie al bezig of zijn jullie van plan de kernen te installeren? We zijn van plan kernen te installeren. Mensen hebben ons al uitgenodigd in alle districten. Geloof me, alle districten hebben mensen ons al uitgenodigd. We hebben nog geen kernen opgericht, maar het gaat een vaart nemen. Maar wat ik erbij wil zeggen, en dit is misschien voor jullie vreemd dat ik dat ga zeggen. Ze kunnen oprichten hoeveel kernen ze ook willen. PING gaat zo groot zijn en PING gaat zo gewild zijn bij het volk, dat zelfs kernen van andere partijen, kernleden, voor PING gaan stemmen. Voor PING gaan stemmen, geloof me. Dit gaat een aardverschuiving brengen in Suriname, in de politiek, een aardverschuiving. We hebben iets anders nodig, echt waar. Suriname, men praat over, we moeten Suriname goed maken voor ons nageslacht. Nonsens. Niet voor ons nageslacht. Wij moeten Suriname goed maken voor jou, voor mij, voor jou. Ik wil ook genieten van de rijkdommen van dit land nu. En als jij geniet, automatisch komt je nageslacht. Ja of nee? That's it. Binnen 5 jaar. Rup.
Wij brengen Suriname naar de top 10 op de Transparency International lijst. En dan ga je zien, investeringen als investeringen. De deuren voor Suriname gaan open in het buitenland. Allerlei financiële instellingen gaan open voor Suriname. Leningen voor Suriname tegen lagere interesten. Investeringen als investeringen. En dan komen we door al die investeringen. Dan krijgen we die banen binnen korte tijd. Wanneer je op school bent, dan moet je al een baan hebben. Toen ik op school zat, waren er 3 bedrijven die wachten op mij. Meneer, jou kom bij mij werken. Die zei, kom bij mij werken. Ja, en die tijd moet terugkomen. Die tijd gaat terugkomen. Maar waarom is het niet zo? Ik zeg het weer. Ons probleem, en luister goed mensen, het probleem van Suriname is niet de natuur, dat weten jullie. Is geen delfstoffen. Is niet de aarde Suriname zelf. We zijn rijk, heel rijk. Maar het probleem van Suriname is de factor mens. De factor mens is het probleem van Suriname. Door de factor mens heb je die corruptie en door die corruptie heb je die armoede. Maar ik heb heel veel voor ze nog in petto, maar dat gaan jullie horen op de vergaderingen, op mijn politieke podia. Daar ga je horen. Meneer Bouterse, ga je zeggen hoor. Misschien mag ik het gelijk verklappen een beetje. Meneer Bouterse heeft op een podium gezegd in december in Oseer. Ja toch? Was het in december of was het daarvoor? Het was daarvoor. Nee, voor de verkiezingen. Vorige keer. Het doet me pijn. Het doet me pijn wanneer ik zie dat de oude mensen kranten verkopen. Het doet me pijn dat ik zie dat die mevrouw het busgeld niet kan betalen. Het doet me pijn wanneer dit. Het doet me pijn wanneer de mensen hun huis niet kunnen betalen. Ja, het doet pijn, ja. Maar wat ik als antwoord voor hem heb, ik ga met zijn eigen vet bakken. Het doet me pijn. Het doet me pijn wanneer ik zie dat mensen hun salarissen zo laag zijn dat ze niet eens eten hebben voor hun kinderen om naar school te gaan. Het doet me pijn wanneer ik zie dat een minister daar van OW wordt weggehaald omdat er zoveel corrupte handelingen daar zijn gepleegd en wordt geplaatst naast de president met een ander salaris weer. 2 salarissen. Het doet me pijn, ja. Het doet me pijn. Het doet me pijn wanneer ik zie dat mensen geen vervoer hebben, geen busgeld kunnen betalen om aan het werk te gaan. Het doet me pijn wanneer ik zie dat de minister zijn auto pimpt voor 150.000. Het doet me pijn, ja. Het doet me pijn wanneer ik zie dat mensen hun huis hier niet kunnen betalen. En dan wordt door minister Amafo een huis gehuurd voor $4.000 US. Een 3-slaapkamer woning. Dat betekent dat die woning, want de huur wordt berekend aan de hand van de bouwsom van het pand. Dat betekent dat het pand gebouwd zou moeten zijn, 8% van de bouwsom is $48.000 per jaar. Met andere woorden, het gebouw is gebouwd voor $600.000. Op die berekening kom ik. Dus dat gebouw van die Brussel woning, die minister Amafo heeft gehuurd voor sociale zaken, moet een bouwsom hebben gehad van $600.000 om te kunnen betalen een huurprijs van $4.000 per maand. Het doet me pijn, ja, wanneer anderen hun huis niet kunnen betalen. En mevrouw Amafo betaalt voor een huis waarvoor je maximaal $2.000 zou betalen. $4.000. Uitgerekend, maal 3 zoveel is 14.000 SRD. Het doet me pijn, ja. En er hebben nog zoveel van deze dingen die me pijn doen. En vandaag de dag, waar zijn ze? Heeft hij nog pijn? Gaan we vragen. Een vrije pers is een van de belangrijkste zaken naar een corruptievrij Suriname. Als je corruptievrij wil zijn, maak een vrije pers. En geef die vrije pers de tools om te gaan naar alle plaatsen waar je denkt dat er corruptie is. Laat ze gaan onderzoeken. Zoals in mijn geval het is geweest bij de brandweer. Geen enkel persman of persvrouw bij de brandweer gaan om te zeggen, meneer Joe zegt dat ding is rood, u zegt het is groen, laat me zien of het rood of groen is. Nobody. En dat moet gebeuren. De controlekracht die de pers heeft, heeft misschien niemand. En dat gaat gebeuren, mensen. Het gaat gebeuren, Suriname gaat veranderen. We gaan groot worden. Geloof me. Binnen 5 jaar. De 31-jarige autobestuurder Swang Guan Lee is na een botsing op de hoek van de Nieuw-Charlesburgweg en de Ringweg komen te overlijden.
De botsing vond op donderdag 3 juli omstreeks 11:30 plaats. Uit het voorlopig politieonderzoek is naar voren gekomen dat het slachtoffer over de ringweg reed en waarschijnlijk geen voorrang heeft verleend aan het verkeer dat over de Nieuwe Charlesburgweg reed. Het slachtoffer reed in een personenauto en kwam in botsing met een terreinwagen die door een 45-jarige man bestuurd werd. Een 22-jarige mede-inzittende van de personenauto klaagde over hevige lichaamspijnen. Hij is met de ambulance vervoerd naar het ziekenhuis. Het ontzielde lichaam van Swang Lee is door de politie na afstemming met een lid van het Openbaar Ministerie voor obductie in beslag genomen. De bestuurder van de terreinwagen is onderworpen aan een alcoholblaastest. Hij verkeerde niet onder invloed van alcohol. De 31-jarige autobestuurder Swang Lee is de 36e verkeersdode. IMEO 4 aan de Gitaarstraat, die heeft vandaag hun uitslag gehad. En dan heb ik het over de examenkandidaten, hoe het resultaat voor dit schooljaar eruit ziet. Daarover praten we met de directeur van IMEO 4 en dat is dan de heer Erik Slijngaard. Heer Slijngaard, mogen we weten hoeveel examenkandidaten u dit schooljaar had en wat het eindresultaat is? Natuurlijk mag je dat weten. In totaal 86 kandidaten. Er zijn direct geslaagd 59, wat neerkomt op 68,6%. We hebben en inhaal hebben we respectievelijk 12/3, dus 15, ongeveer 15%. En afgewezen kandidaten helaas waren er 12, wat neerkomt op 13,95%. Als u deze cijfers plaatst tegenover de cijfers van het vorige schooljaar, merkt u een verhoging voor wat slagingspercentage aangaat? Ja, er is een lichte stijging te merken van ongeveer 3-4%. Vorig jaar hadden we gemiddeld 65% direct geslaagden en nu hebben we 68,6%. En waaraan heeft u die lichte stijging toch wel te danken? Dat zijn van een aantal factoren afhankelijk, maar de belangrijkste factoren zijn natuurlijk het samenspel tussen de docenten en de studenten. Ik denk dus dat het beter is geweest dit jaar. Er is intensiever samengewerkt van de kant van de docenten met de studenten, wat geresulteerd heeft in een beter slagingspercentage. Ja. Ik weet dat het IMEO een heel ander systeem heeft voor wat studierichtingen aangaat. Hebben alle studierichtingen vandaag hun einduitslag gehad? Alle studierichtingen die het IMEO 4 opleidt voor, die hebben vandaag uitslag gehad. We hebben namelijk 3 studierichtingen. Dat is de SE-richting, de secretarieel-economische richting, de statistiekrichting en de AE-richting, de administratief-economische richting. We hebben geen toerisme-stream, dus we hebben alleen uitslag gehad voor de 3 richtingen waarin het IMEO 4 voorziet. Ja. En heer Slijngaard, voor welke vakken hebben uw studenten toch wel heel goed gewerkt? Dat is een lastige vraag. Dan moet ik nagaan in de resultaten. Maar het is heel divers hoor, het verschilt van richting. Over het algemeen, welke zijn de vakken waarvoor men toch wel altijd goed werkt? Altijd is een heel moeilijke vraag. Altijd. Is zo absoluut. Waarin ze meestal goed werken is, als ik kijk dus naar de SE-richting, is dat Spaans, heel mooie cijfers, 8 en zelfs een paar 9 zie ik, hebben ze gescoord. Als ik kijk naar de overige leerjaren, als ik bijvoorbeeld kijk naar mijn statistiekrichting, hebben ze heel mooi gescoord voor bijvoorbeeld wiskunde, verbaast me niet. Het zijn allemaal heel slimme mensen daar in de statistiekrichting. Maar ook, laat me kijken, steekproef scoren ze goed. Regressie en correlatie, variantieanalyse scoren ze nog wel heel goed. Dus ik kan zo doorgaan. Eigenlijk kan ik zeggen wat me verbaast hoor, maar dat is iets dat al een aantal jaren gaande is. Zijn vakken waarbij je toch wel denkt van het is je aangeboren en dat is Nederlands en Engels.
Als je voor het Spaans 8's en 9's kan krijgen en ik zie aan de andere kant Nederlands 4 en zelfs 3'tjes vallen, dan denk ik toch, moeten toch wel meer uren of intensiever gaan werken met de studenten voor wat betreft Nederlands en Engels. Hoor. Ja, zijn dat zo'n beetje de vakken waarmee de studenten knoeien? Nou, ze knoeien niet. Het is heel met ups en downs. Soms werken ze goed en dan denken ze misschien van ik heb al een 6. En dan zie je ineens een drop naar een 3. En dan denk je, maar hoe is dat nou mogelijk? Ik heb er niet echt een antwoord voor. Jullie zijn er pas in een nieuw gebouw hier aan de Gitaarstraat. Speelt het gebouw helemaal in op jullie behoeften voor wat het IMO aangaat? Ja, helemaal. We zijn niet alleen in een nieuw gebouw. We zijn ook bezig met een nieuwe fase in het gebeuren van het IMO. We zijn namelijk bezig met een totale herstructurering. En wat we elk jaar nu zien, dus de eindexamenuitslag op een bepaalde dag, gaat hoogstwaarschijnlijk over 3 jaar er niet meer zijn. Want dan is het dan volledig overgenomen door de nieuwe fase, het modulair onderwijs op het IMO. Waarbij we nu gaan spreken niet van leerjaren, maar van niveaus. En modulair wil zeggen dus dat geen enkele student achterblijft. Je studeert af, gebaseerd op de competenties die jij als student hebt en kan ontwikkelen. Dus het IMO staat voor grote uitdagingen. Ja, het IMO staat op dit moment voor grote uitdagingen. En ik mag zeggen dus dat het ministerie, de minister volledig staat dus achter de nieuwe structuur en de nieuwe uitdagingen waarvoor het IMO staat. Want we krijgen alle ondersteuningen. Ik weet niet als u ervan op de hoogte bent, ik denk het wel. Alle IMO-scholen hebben een nieuw simulatielokaal gekregen waarbij we dus de praktijk kunnen nabootsen en de studenten een edge kunnen geven, een positive edge, voordat ze in de praktijk gaan. Merkt u, heer Slijngaard, als directeur, en misschien krijgt u dan de rapportages van uw studenten of vanuit het bedrijfsleven. In het verleden bestond er zo'n negatief imago rond de IMO-scholen, de SPI, ACI-scholen. Men zag ze meer als dumpscholen en studenten die dan niet verder kunnen. Ziet u het imago een beetje veranderen of zegt u dat het helemaal is veranderd anno juli 2014? Het is totaal veranderd, want dat is inderdaad het geval geweest, en ik benadruk het geweest in het verleden, dat het IMO of de structuur, de opleiding IMO als een dumpschool werd gezien. Dat hebben we radicaal veranderd. We hebben het geherstructureerd. En ik kan u zeggen, het bedrijfsleven is volkomen content ermee. Laat me u een voorbeeld geven. Onze studenten lopen stage. Ze zijn tot 30 juni, was de laatste dag van de stage. En er zijn diverse studenten bij me gekomen en ze hebben me gevraagd van meneer, ze hebben me gevraagd als ik geen vakantiejob bij ze kan volgen of kan lopen. En dat is dan een indicatie dus dat het bedrijf waar ze hun stage hebben gelopen totaal tevreden is met de kwaliteit, met de prestaties van de student. Want anders zouden ze niet hebben gevraagd van, kan je nog een paar maanden bij me komen werken? Dus zowel de studenten als de leerkrachten, men is nu helemaal trots wanneer men zo op een IMO-school zit. Helemaal, want zoals het er nu naar uitziet, worden wij de modernste opleidingsinstituut in Suriname. Tot slot, heer Slijngaard, wat geeft u mee aan uw studenten die vandaag de eindstreep hebben gehaald? De studenten die staan nu aan het begin van hun loopbaan. Het IMO is een middelbare beroepsopleiding. We leveren studenten af die in staat zijn na hun opleiding een beroep te kunnen uitoefenen. Maar een beroep uitoefenen wil nog niet zeggen dat je het beroep goed gaat kunnen uitoefenen. Je gaat ervaring moeten opdoen. En dat ga je pas kunnen doen als je het gaat leren in het bedrijf, in de praktijk. Sommige van mijn studenten die gaan natuurlijk ook doorstuderen. Ook daarvoor is het IMO een oplossing. Ik zou zeggen tegen de studenten die vandaag geslaagd zijn, ga door, zet door, laat zien dat je in staat bent prestaties, de beste prestaties te kunnen leveren. En ik denk dus dat jullie goed terecht zullen komen. Voor degenen die niet geslaagd zijn, geloof me, na vandaag gaat weer de zon op. En ook jij komt aan de beurt.
Mooi gezegd. Dank u wel, heer Slijngaard. En mag ik u heel veel succes toewensen met het IMO 4 en met de grote uitdagingen waarvoor jullie staan. Dank u wel. Thank you. Yes. Op woensdagmorgen 2 juli is op het complex van een pompstation op de hoek van de Maarten Luther Kingweg en de Latourweg het lijk van een man in een watervoorraadbak aangetroffen. De man leed een zwerversbestaan en was bekend als Richenel. Hij sliep vaak op het complex van het station en nam regelmatig een bad in de voorraadbak. Zijn kledingstukken zijn in de dichte nabijheid van de watervoorraadbak aangetroffen. Uit het politieonderzoek is duidelijk geworden dat de man, bekend als Richenel, niet door misdrijf om het leven is gekomen. Hij is zelf gestapt in de watervoorraadbak van een benzinestation op de hoek van de Maarten Luther Kingweg en de Latourweg, hoogstwaarschijnlijk om een bad te nemen. Die handeling is vastgelegd op de beveiligingscamera van het station. Enige tijd nadat Richenel in de watervoorraadbak was gestapt, werd die bak afgesloten met de daarvoor bestemde afsluitdeksel. Die handeling werd door iemand gepleegd die waarschijnlijk niet doorhad dat Richenel in de bak was gestapt. Toen men de volgende morgen water uit de voorraadbak wilde putten, werd het ontzielde lichaam ontdekt. Het is een aan zekerheid grenzende waarschijnlijkheid dat Richenel al overleden was toen het deksel op de voorraadbak werd geplaatst. Vermeld dient te worden dat de watervoorraadbak niet van de Surinaamse waterleidingmaatschappij is en dat die niet is aangesloten op de waterleidingnet van deze maatschappij. Op de vooravond van Kitty Kotti 1 juli hebben wij een vraaggesprek gehad met de kunstenaar en kunstverzamelaar, de heer Eduard IJzer. Zijn expositie in het Waaggebouw tot aan de horizon, die heeft toch heel veel mensen, een hele toestroom gehad. Ook heel veel, wij van de redactie van TBN Prime Alert hebben ook heel veel telefoontjes gehad toen wij het vraaggesprek hebben gehad, waarbij wij ook de verschillende kunstverzamelingen van de heer IJzer hebben getoond. We hebben daarom vandaag gemeend om wederom een kort vraaggesprek te hebben met de heer IJzer en aan hem te vragen of hij een beetje overweldigd is door alle reacties. Dat zeker, dat zeker. Ik zou willen zeggen, ik zou de mensen willen bedanken die allemaal gereageerd hebben. En dat ze dus daar een goed gevoel over gehad hebben om te weten van wat eigenlijk slavernij betekent heeft. Want je kunt wel slavernij vieren of herdenken, maar je moet toch wel weten wat uiteindelijk in die tijd gebeurd is. En daarvoor heb ik dus voor gezorgd dat de Surinamers in het algemeenheid dat zouden moeten weten. Dus vandaar. Ja, waarnaar is toch wel de meeste interesse uitgegaan van de bezoekers? Nou, de meeste interesse ging naar uit van de pijnbanken. Okay. De spullen dus die echt gruwelijk geweest zijn, dat hebben ze dus nooit eerder gezien. En dus vandaar dat ik was aan de ene kant, ik kan best voorstellen dat die mensen ontroerd zijn, maar het is toch de realiteit natuurlijk. Denkt u dat ze nu een beter beeld hebben van wat zich heeft afgespeeld zoveel aantal jaren geleden tijdens de slavernij? Ja, min of meer wel. Ja, maar je moet je zo voorstellen, het gaat wel een beetje tijd innemen natuurlijk. Het gaat wel duren voordat ze dus tot het besef komen dat er dus werkelijk heel veel gebeurd is in die tijd. Ja. Maar dat heeft tijd nodig. Maar vanwege alle overweldigende reacties heeft u toch niet gemeend om de expositie te verlengen? Nou, men heeft het over en weer gevraagd, maar kijk, vanwege ook tijdgebrek natuurlijk. En je zult toch mensen moeten hebben om jou dus enigszins hier te kunnen begeleiden. En dat heb ik dus op dit moment dus niet. Ja. En vandaar dat ik besloten heb vandaag vrijdag het laatste hier in dit gebouw aanwezig te zijn. Ja. De spullen gaan dan weer richting Nederland? Ja. Kennelijk wel, ja, want ik heb anders geen keuze natuurlijk. Maar goed, ik wil dus toch, als het enigszins kan, toch voor een paar maanden over nadenken. En kijken van misschien dat er dus nog wat verzoekjes komt en om dus toch ergens nog een expo te kunnen houden. Ja, er is toch wel één hoekje geweest vanwege de veelheid aan
werken die u hier heeft, is er toch wel één hoekje geweest waarop we die dag jammer genoeg niet hebben kunnen belichten. Maar dat zou ik toch wel vandaag samen met u willen doen, heer IJzer. En dat is dit hier. Als we beginnen hierbij, wat kunt u de kijkers, wat is dit? Wat kunnen we de kijkers hierover vertellen? Ja, dit is een stamhoofd. De Bamuleek. Die komt uit Cameroen. Ja, het is een, je zou zeggen hier een opperhoofd. Hè? En wat heeft hij op zijn hoofd zo? Kroon, dat is een kroon. Maar je ziet, het is ook weer bewerkt met allerlei dierlijkheden. Hè? Dat is niet verwonderlijk, omdat in het bos waar ze dus woonden, hadden ze dus alleen maar dieren. Dus vandaar dat er dus die op zijn kroon, ook dat als symbool. Ja. Over de sabels hebben we die dag wel gehad. Wie is daar? Dat is dat is koning Willem III. Welke rol heeft hij gehad bij de slavernij? Dat is de afschaffing. Hij heeft ervoor gezorgd, dat is de afschaffing van de slavernij. Ja, uiteraard is er ook 10 jaar een staatstoezicht geweest. Ja. Dus, maar ja, hij is degene die daar besloten heeft dat het uiteindelijk afgelopen zou moeten zijn. Ja, bij de herdenking van de slavernij moet zo'n figuur dan toch wel, moet zo'n koning, zo'n figuur, toch wel zo'n mens herdacht worden? Wat zou je daarvan moeten zeggen? Het is Hij heeft tenminste gepleit voor de afschaffing, dus ja. Ik denk... ja, dus dan krijgt hij een plek natuurlijk. Hij krijgt een plek, maar een vooraanstaande plek niet. Want het is een hele gebeuren met z'n allen. Je kunt je voorstellen, het was in de Republiek en de tijd. En daarna kwam de koning. En dus uiteindelijk heeft hij dus besloten dat wat er allemaal gebeurde in die tijd, dat er dus een eind aan zou moeten komen. En daarvoor heeft hij gezorgd. We zullen daar even een stukje verder met u meelopen, want dan hebben we nog 3 werken daar van u, niet 5 werken in totaal. Als we daarmee eerst starten, wat is dat dan? Ja, kijk, dit is meneer Stanley Morton. Okay. Deze meneer heeft ervoor gezorgd dat wij Afrikanen hier in Suriname beland zijn. Hij is daarvoor gaan onderhandelen in Afrika en heeft ze daar naar Elmina gebracht. En van Elmina, samen met de Nederlanders, heeft hij daarvoor gezorgd dat wij dus onze grootouders hier naartoe gekomen zijn. Ja. Hij heeft voorgepleit in het lagerhuis, dat is om te vertellen dat er dus genoeg Afrikanen in Afrika aanwezig zijn. Als het lagerhuis en de mensen geld bij elkaar kunnen verzamelen, kunnen ze daar schepen voor kopen. En dan kunnen ze dus die mensen dus daar uit Afrika naar Zuid-Amerika en de Guyanas te laten komen. Dat is het lagerhuis? Dat is het lagerhuis in Engeland. Okay. En daaronder heb je dus de Elmina. Dat is hetzelfde wat we hier hebben, Fort Zeelandia, waar de slaven allemaal geborgen werden. En dit is een stukje Afrika? Dit is ook Elmina. Okay. Dit is ook de Ghana. En dat gedeelte daarachter werden die slaven met die schepen werden ze daar weggestuurd. Ja. En het is een foto dat dateert van anno? Dat is niet recent, dat is, kijk eens, 20 jaar geleden. Okay. Ja. En waarom had Stanley Morton een ontmoeting met de Indianen? Ja, dat was ook om te onderhandelen, om in het begin ook Indianen als slaaf te gebruiken. Maar omdat ze dus te zwak voor waren, werd er dus niet een gehoor aangegeven. Dus toen ging hij over naar om dus de Afrikanen uit Afrika over te laten komen. Okay. Ja. Dus in feite in de ogen van de nazaten is hij de oorzaak van alle ellende geweest. Hij is de oorzaak. Deze man was meedogenloos. Hij dorste niks. Ik zal even kort een uitleg geven over hem. Deze man is een weeskind geweest. Hij en zijn vader en moeder die waren dus een alcoholist. Hij is dus min of meer aan de kade geweest. Hij heeft een schip ergens in terechtgekomen. Is hij naar Amerika gegaan, in het leger terechtgekomen. Heeft daar gediend. Vandaar heeft hij een andere naam gekregen. Hij heeft zich ontpopt als een journalist. En van daaruit is hij dus naar Engeland gegaan. Heeft hier in het lagerhuis het verhaal gehouden. Dat er dus mensen te ronselen zijn daar in Afrika. En vandaar dat hij dus zich de titel heeft kunnen aanmeten van de rotsbreker.
Wat werd aan de slaven, toen nog geen slaven, maar wat werd dan aan de mensen in Afrika beloofd? Een paradijs? Als je praat over de stamhoofden, de stammen. Kijk, het is een soort van, ze werden dus gewoon gemanipuleerd. Ja, spiegeltjes en kraaltjes. Spiegeltjes en kraaltjes. En ze werden zoveel beloofd. En dan op een gegeven moment, ja, gingen ze gewoon overstag. Ze zeiden van, oké, dat werd gezegd. Maar na verloop van tijd werd dat niet de waarheid natuurlijk. Nee. Nou, heer IJzer, dit was dan toch wel het laatste stuk geschiedenis of het laatste stuk uit uw expositie dat wij toch nog graag wel wilden belichten voor het Surinaamse gemeenschap. Mogen wij u heel hartelijk dank zeggen dat u dit alles hebt willen delen met de Surinaamse gemeenschap. En dat wij toch allemaal een stukje rijker zijn geworden voor wat ons slavernijverleden aangaat en onze slavernijgeschiedenis. Dank u wel en heel veel succes en hopelijk zien we u gauw in Suriname. Precies. Ik wil ook u danken en ook de Surinaamse gemeenschap in zijn algemeenheid. Om dank te zeggen dat ze dus zo op gereageerd hebben. Hetgeen wat ze gezien hebben. En dat ze dus mijn motto, die is altijd, wat ik gezegd heb in mijn gedicht, wat ik ook uitspreek. Een volk dat zijn geschiedenis niet kent, is gedoemd ten onder te gaan. Men moet voor zorgen dat men voortdurend met elkaar blijft discussiëren over wat het verleden geweest is. Dat men dus zich niet voor hoeft te schamen. Dat men het gevoel moet hebben van, wij hebben een verleden. Kijkers, ter verduidelijking, vandaag is de laatste dag van de expositie tot aan de horizon. Maar als u toch nog geïnteresseerd bent in het slavernijverleden, de geschiedenis, kunt u nog wel de boeken van de heer IJzer opzoeken. En dat gaat in totaal om hoeveel boeken? Het gaat om 3 boeken. Ja. Dank u. Zijn dat ze dus dat zouden willen kopen, ben ik nog vandaag hier te bereiken. Dank u wel. Dank u wel, heer IJzer. Graag gedaan hoor. ...135 politieonderofficieren hadden een kort geding aanhangig gemaakt tegen de minister van Justitie en Politie, Edwards Belfort. De grondslag van het kort geding was dat een onderofficier van politie was toegelaten tot de inspecteursopleiding. De groep onderofficieren zijn van mening dat die ene onderofficier niet voldoet aan de toelatingseisen om deel te nemen aan de inspecteursopleiding die nu gaande is. Voorts dat op grond van de algemene beginselen van behoorlijk bestuur, met name het gelijkheidsbeginsel, het verbod op willekeur, het beginsel van behoorlijke belangenafweging, het rechtszekerheidsbeginsel, het vertrouwensbeginsel en het beginsel van zuiverheid van oogmerk. De rechter in kort geding, meester Alida Johans, is niet meegegaan met de eis van de 135 politieonderofficieren en heeft hun in het ongelijk gesteld. Kijkers, heeft u plannen voor dit weekend? Zo ja of niet? Dan moet u wel wezen richting Spice Quest, waar vanaf vanavond, vrijdagavond, tot en met zondag de expositie van Kotso Wilkinson, pseudoniem Camara, wordt gehouden in de bankethal van Spice Quest aan de Nasilan. De heer Kotso Wilkinson, het is zijn eerste expositie, solo-expositie in Suriname. Hij is geboren in Suriname en opgegroeid in Guyana. Vandaar dat wij het interview dan in het Engels zullen doen. Mr. Kotso Wilkinson, or Camara, welcome to Suriname. Thank you, Ganesh, for being here, for taking your time out to spend with me and to share with me my first exhibition in Suriname. This exhibition is all about my expressions, more or less. A tree will be symbolized in almost every single piece. I see a tree as a symbol or a metaphor of people and their emotions, and also more than that, a deeper side of it. I believe everybody has a bit of their own view. The viewer will decide what they take from it, but I have my own mindset about it. When did you know that you had this talent? Oh goodness. I'd have to start here in Suriname.
or maybe with my mom too. When we grew up here in Suriname, in Dijkveld, she always was very a do-it kind of person. She does every little bit of thing, and the entire village would ask her to do something or to. She always knew everything. She would fix a radio, she'd make a cake, she'd sew a dress, everything. Wedding dresses, as a matter of fact. Wedding cake, a TV, a radio, name it. And so she always had that gift within her. And I always admired my mom for that, always. And eventually as I grew up, I realized that I had that too. Our family have gifted people. We have goldsmiths, artists, architects in our family. More on my mom's side than on my dad's side. And so I eventually drew. My brothers, we all drew. I have two older brothers and a younger sister. They always drew, and I always felt that I couldn't do better than them. They were the best. But eventually, maybe it was me trying to prove myself and was trying to draw better. And we love cartoons and TV shows. So at school, I would draw things, and children would come and draw this for me, draw this for me, draw that for me. It also drew a lot of negative attention because I got bullied for it too, and so on. And so it eventually became this thing. This boy he likes to draw. I always got high marks for drawing, taken in. And when did you say you will use the name Kamara? And what does Kamara stand for? Okay, that has only recently started, maybe after I graduated from art school in Guyana. But when I used the name, but I did not know what it meant. When I graduated from art school, I started teaching a year or so after, and as maybe 4 years into teaching, one day I asked my father, my dad, because he gave me these names, this African name, Kodzo, and I think Kodzo was taken from Kojo, Kojo being a male child born on a Monday. So I asked him what Kamara was, because it never was used. It is a middle name. I have a middle name, but it's never used. So I was using it already to sign my paintings because it was easy to write than Wilkins and so many loops to make and so on. So I asked him and he said it meant teacher. I was shocked. I was like, he already decided what my future was, maybe when they were conceiving me. I don't know. So I was a little shocked and taken back by it, and I eventually said, well, this is something I need. It confounded in me what I needed to do. I was teaching. I loved what I was doing. I was teaching art. I loved my art, and I said I'd take it serious. And when Carifesta was hosted here in Suriname, I decided I'll quit my job. It was a good paying job and everything, and try and make my first risky move. I never would ever think of doing things like this. And when I came, it was very difficult at the beginning. But it became sweeter and sweeter, and I only regretted not having done it maybe 10 years ago or 5 years ago, And I really love Suriname. I can't express it in words, in my painting or anything. It's difficult to articulate. So you're here to stay. Yes, but if I do, I would like to travel as well. I would like to maybe carry exhibitions around the region, the Caribbean. Maybe go to Europe for another, if it's not a exhibition of the kind, or maybe some kind of arts in residence sort of thing, and see Europe, because you learn so much about Europe when you're reading books. And I just want to visit, and maybe also see the Renaissance. You always see pictures about it and read about it, but being there is different than when you read about it. But I have great admiration for artists right here in the region, Suriname especially too, and I
I have very, very strong feelings about Suriname and what the potential Suriname has, and the the enormous talent, not only visual arts, performing arts, literature, everything. It is, I think it's a well-wrapped gift that needs to be packaged and given to the rest of the world. Very well said. How many pieces will you show during the 3 days? I have about 27 pieces, but the majority of the pieces, I have maybe 6 or 7 that are on one side, on a board or on board, painted on board. Most of the others are on canvases, free. They're not they're not stretched. They're just painted, but I painted on the other side, on the reverse side. It's something I thought also of trying something different. You often have paintings. Often have paintings where one side is painted. It's not the first time that someone is painted on the reverse side, but in this time, my paintings, I decided to have a not monochromatic, achromatic, a black backdrop or backing, if you want to call it that, the back, because some people might enjoy the black and white side more. So, if you own the piece, you can decide to flip it. You can decide to put it in a hallway or against a window or a glass, a sliding glass. It's like my character, my feeling. I get bored sometimes very easily. So it's like being in a living room with furniture. Eventually you get bored and you want to switch things around. So maybe if you eventually get bored of seeing this one side of the painting, you can flip it on the other side. You can see it like if you buy one, you get one free. That too. Maybe a little bit of Chinese in me there. What's your dream of now you're starting in Suriname, but what is your dream? You said you want to go to other Caribbean countries, but what do you want to do more? In Suriname or the region? In the Suriname and in the region. I've thought more about Suriname actually, more than the region. Short termly. You told me you like teaching, so you think you will do that also here? Yes, I have actually confronted a few people. I even went to the ministry, but I don't know the entire process here yet, or the education system fully. I only know what I was taught, but things are different from my knowing and what is, or things have changed. But I was contemplating of bringing what I learned in Guyana here, in the form of, or let's say this way, Guyana and the rest of the Caribbean, English-speaking Caribbean, not only English, is writing a regional entrance exam called CSEC, with this examination council, Caribbean Examination Council, CXC. And there's 1 or 2 private schools doing it here, offering all the subjects, but art not. And I thought, why not come and do that here? Why not try? And I realized that I see that too. All of the students young, since Kleuter, I think, are well versed in English. If they can't speak it well, if they can't write it well, they surely can speak it well. And I thought, well, I think it would be nice to attempt that, because I've given so much energy in Guyana. Not that I'm saying Guyana shouldn't, but why not in my own homeland? I feel this is my homeland. My navel string is buried here and I feel a connection here. So why can't I come and do the same thing here? So maybe in the future I'll talk to the relevant authorities to maybe attempt it and see how it goes. I even at one point, after a few years of teaching a subject, you get to mark the subject, which is something, an honor of itself, because it's taken very seriously, because people have
accused sometimes, or there are things about stealing papers and getting the answers first and things like that. Art is surely different. You can't really cheat. You can't cheat anything, but you'll know when people cheat art, and you have enormous time to finish an art piece for the subject. It's unlike any other CXC subject, and so I really would like to offer that. I had proposed it to someone during Carifesta, someone who came from, because it's sometimes good when you sort of compare notes with each other and say, okay, I feel good about myself. Everybody does. We're human, saying, well, the grass is not so green on the other side. My grass is greener. Or, hey, maybe I need to water my grass a little. Mr. Kotze Wilkinson, it was nice meeting you. I'm wishing you all the luck for the following 3 days, from Friday till Sunday, your first solo exhibition. And I do know that we will hear a lot more of you and a lot more of Kamara. Thank you very much and a lot of success. Thank you so much, Ganesh, and the viewers. Een man heeft op 2 juli zijn vrouw met vermoedelijk een illegaal jachtgeweer bedreigd. Deze bedreiging vond plaats te Kanwapipo in het district Kommerwijnen. De plaatselijke politie heeft het jachtgeweer en munitie in beslag genomen. De man is voortvluchtig. Hij zou zijn vrouw vaker hebben bedreigd. De man wordt verdacht van bedreiging en overtreding van de vuurwapenwet. Nogmaals, een man heeft op 2 juli zijn vrouw met vermoedelijk een illegaal jachtgeweer bedreigd. Deze bedreiging vond plaats te Kanwapipo in het district Kommerwijnen. De man is voortvluchtig. Hij zou zijn vrouw vaker hebben bedreigd. De man wordt verdacht van bedreiging en overtreding van de vuurwapenwet.